Yo mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van Claire Koekje. Ik ga jullie iets heel bijzonders laten zien. Wacht even. We hebben een nestje. Even kijken of ik kan inzoomen. Kijk, een vogelnestje. Er zitten ook echt 2 eitjes in. En dat is dus juist het leuke. Oké, en dit keer wordt het een wat langere video. Hoop ik. Nou kijk, hier upload ik al mijn spullen op. Op deze computer. En check deze video ook nog. En wacht, vergeet niet te abonneren op het kanaal Ria Kok, hoofdletter R en hoofdletter K. En vergeet niet te abonneren op Pretparken Expert met hoofdletter P en E. Doe dit even en vergeet natuurlijk niet te abonneren op mijn kanaal. En hier is mijn oma weer. Die gaat nou even naar opa toe. Want zijn hand is helemaal dik. Die kan hij niet meer gebruiken. Die moet even naar de dokter. Ja. Ga ik even doen. Ja. Kom ik zo weer bij je, Claire Koekje. Ja. Tot straks, hè? Tot straks. Doei, doei. Doei. En als je nog niet weet wie ik ben. Kijk. Dit is mijn camera. Dit is mijn camera. Echt super cool. Op dit schermpje kan ik zien wat ik film. En zo zie ik eruit. Als je dat nog niet wist. En dit is een ding voor het dopje. Dit. Kijk, als ik nou zo'n dopje erop doe, dan gebeurt er. Dan gebeurt er dit. En dat willen jullie namelijk niet zien, hè? Jullie willen natuurlijk liever dit zien. Ik heb hier van mijn zus. Mijn mama die kreeg van mijn zus ook deze bloem van Valentijn. Deze mooie bloem. En kijk hoe groot onze televisie is. Super groot. Deze heeft mijn moeder geschilderd. Deze heb ik en mijn moeder geschilderd. Allemaal schilderijtjes. En ja, dat was de video weer. Wel even een langere video dan normaal. Maar ja, nu ga ik ook weer even lekker mezelf filmen. Zo, daar ben ik weer. En ja, ik vind het wel heel leuk dat er een vogelnestje is. Doe even een duimpje omhoog als je ook vindt dat je het leuk vindt van het vogelnestje. En trouwens, van de vorige video, mijn hond zit nog steeds onder het dekentje. En die andere hond, die heeft nog steeds nergens zin in. Ik moet nu wel weer even ophangen. Want stoppen met opnemen. Want de batterij is bijna leeg. Oké, doeg. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. Doeg.